Alright, welcome. Weegschaal mensen. Het is de maand van februari en ik moet best wel zeggen bedankt voor de terugkomst. Het is de maand van februari, het is de maand van liefde en daar zijn een heleboel situaties dat komen even boven water. 2 eerste weken is lucht, 2 laatste weken is water, is er meer emotional timelines. Ik zie verdriet, dat komt op. Dus dames en heren, some sort of a problematic situatie komt tot een einde. Some sort of a jaloezie dat jullie en een tweeling hebben mee te maken. Conflicts en that sort of a thing komt tot een einde. Mensen nou recognize dat een Leo en een kreef was jealous, problematic situatie met een Leo, een kreef en een tweeling. Mensen zitten nou ze reisdocumentatie te bekijken, that sort of a thing. Dus sommige van jullie gaat even recognize dat a theft was creëerd in an island, dat mensen recognize dat een Leo van een island created a theft. Deze Leo is van een island. En deze man of vrouw hebben een theft gecreëerd. Verdriet, theft van documentatie om even te reizen naar Nederland of zo. A tower moment is here. 2 keer a tower moment is here. En a tower moment het eind van some sort of a contractual overeenkomst. Dat een maak en een boodschap hebben gecreëerd. Mensen behind deze contractual overeenkomst. Oké. Dan we zien de energie van de ashes. De phoenix rise van de ashes. Een steermaak of steenbok en zijn kinderen hebben een heleboel problematische situatie meegemaakt. En het is door een tweeling, een Leo en een weegschaal, jullie weegschaal, je probeert some sort of a problematic situatie dat een steenbok en zijn kinderen had meegemaakt om te genezen, oké? Omdat jullie recognize dat de Leo en een kreef was zeer deceptief en zeer jaloers van een steenbok vrouw en haar kind. En nou je gaat deze situatie gebalanceerd. Ik zie dat sommige van jullie weegschaal mensen recognize dat de Leo heb je in heel veel problemen gekomen. En de Leo probeer je door te halen in de problemen. En je hebt gewoon gezegd, als ik word gepakt, jij wordt ook gepakt. En ik zie dat jullie weegschaal mensen gaat echt een Leo naar beneden halen. Vanwege doordat is een situatie waar Leo heb je terug krijgen in iets en wil some sort of a problematic situatie creëren in je world en je zegt nee. En Leo vanuit het buitenland hebben some sort of documentatie van een steerman gekregen in Nederland te komen, some sort of a contractual overeenkomst, dat was niet boven water. En mensen recognize dat het mirror, hetzelfde kopie van een steenbok person en zijn kind. En nou mensen nou recognize dat deze Leo hebben diefstal gecreëerd. Moeilijkheid voor een Leo-man en een Scorpion. Mensen recognize dat een Leo-man en een Scorpion hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Een heleboel van jullie gaat recognize dat de tweeling en de Leo was zeer jaloers. En ik zie dat het tower moment komt op omdat jullie weegschaal staan stevig in je schoenen. En vertel over some sort of a contractual overeenkomst dat de boodschappen en een tweeling had gecreëerd. En ik zie dat de rechter komt binnen en behind dat contractual overeenkomst. En ook recognize dat een weegschaal en Leo hebben diefstal gedaan. Oké, voor sommige van jullie is een Leo, voor sommige van jullie is vrienden en kennis. Some sort of a rechtszaken tegen vrienden en kennis wat have some sort of a documentation en informatie gebruiken. Dan zie wij some sort of a contractual overeenkomst dat een Leo had, was niet gebaseerd on the fight, a tweeling. And Leo have some sort of a contractual overeenkomst gecreëerd that was niet van de fighter.
een jong stiermaak of steenbok van uit het buitenland is nou kapot en moet een heleboel geld even terug gaan betalen. Mensen recognize dat deze jong stiermaak of steenbok is tussen de leeftijd van 25 en 50. Heeft iets gedaan dat was niet door de bok. Ik zie mensen in authority staan stevig in zijn schoenen en recognize dat een paar zakenman heeft iets gedaan dat was niet door de bok. Je reputatie wordt genezen en een nieuwe start komt voor jullie. Some sort of a problematic situatie dat sommige van jullie had in authority. Een resolution komt omdat mensen recognize dat een stierman have some sort of a documentatie en informatie at access en veranderen. A young fish person of crave is in some sort of a problematic situation. Mensen al recognize that deze crave person is a young crave. Have iets gedaan. And deze person is, so it says the rise document is niet van the rise document. It's over a young crave rise document. Mensen zitten nou om te bekijken dat deze person rise document is niet goed. En mensen recognize dat deze young crave samen met de young stiermaak of steenbok have iets gedaan dat was niet door de bocht. Ik zie verdriet voor deze mensen als je komt in de laatste week. Dus we gaan kijken de eerste week. De eerste week is daar some sort of a problematic situatie waar je moet een innerlijke kracht vinden om problemen dat vrienden en kennis hebben gecreëerd voor jou in balance te brengen. Vrienden en kennis of vrienden en coworkers hebben problemen opgeleverd voor een heleboel van jullie weegschaal dat je moet best wel oplossen. En wat gebeurt hier is dat de 6 van zwaarden, mensen in authority, de energie van water mensen komen achter hoe een Leo some sort of a new start at krijgen. En zoals deze Leo nou probeer een application in te sturen, een vergunning en aanvragen te doen. En mensen in authority is nou van op de hoogte hoe een Leo in de eerste plaats at some sort of a documentatie kan krijgen. Some sort of nieuws komen waar als je bent getrouwd of er was een situatie met een stiermaak of steenbok. Jullie had deze problematische situatie, zeg maar dat deze kind was genomen of deze kind was genomen aan de valse benodigheid. Ik zie dat jullie gaat even werken om deze kind naar zijn moeder terug te brengen. En dit is goed. Dan een eind is hier verdriet voor een stierman. Mensen nou recognize dat een stierman had some sort of documentatie en informatie at access. En jullie nou komen daarachter, zorgen voor een stierman en verdriet voor een stierman, omdat deze stierman recognize dat hij is nou wordt kapot. Is een stierman of een tweeling. En de energie van een contractual overeenkomst. Sommige van jullie hadden een heleboel problematische situaties met de contractual overeenkomst. Mensen nou recognize dat een Leo had een kopie van some sort of a contractual overeenkomst. En hoe een Leo heeft deze documentatie gekregen is een boodschap en een maag dat hebben deze contract aan deze Leo gegeven. Goed nieuws komt, jullie reputation mensen nou komen achter dat je familie was gewoon doorgeleid door een helemaal chaotic situatie en nou dit is verbeterd. De energie in de derde week is dat een succes. Je wordt succesvol over de jaloezie van een ramlie of boodschappenvrouw. Sommige van jullie weegschaal had some sort of a problematic situatie en is door een ramlie of een boodschappenvrouw. En sommige van jullie gaat komen achter dat de ramlie of boodschappenvrouw is degene dat creëert chaos voor je kind. Als je kind is een stiermaak of steenbok, deze persoon is degene dat creëert chaos voor je kind en haar man of vrouw, oké? En mensen gaan even recognize dat de boodschappenvrouw had een heleboel jaloers, oké? A tower moment is here voor een Leo. Mensen recognize a Leo zegt dat some sort of a bedrijf of some sort of a
project was voor ze en mensen recognize de leer at de waarheid niet gesproken en de leer hebben documentatie en data van iemand anders genomen of gekregen van een maag. En probeer om te zeggen dat some sort of a project was voor ze en mensen recognize is niet waar. Een heleboel van jullie krijgen some sort of a levensles. En de levensles komt doordat 2 zakenman of een paar zakenman had gecollaboreerd en iets had gedaan. En het heeft mee te maken met een ramzakenman, een maakzakenman, boodschappenzakenman en een Leo collaboreer en iets gedaan dat was niet door de bocht. En ik zie dat deze mensen worden gepakt. Dit is in de huis van de waterman. De huis van waterman is communicatie in Mercury. Vertel wat 2 zakenman heeft gedaan dat was niet door de bocht. In de laatste week, some sort of a reisdocument of vergunning dat een young crave have wordt weggehaald. Omdat ze recognize dat deze young crave gebruiken iemand anders documentatie of informatie. Een zeer moeilijke situatie voor een jong stiermaker of steenbok. En voor sommigen van jullie, als je hebt een kind, dat is een jong stiermaker of steenbok. En deze kind is in een relatie met een scorpionnetje. You recognize that a tweeling of a ram is degene dat creëert some sort of a chaos rond de relatie. Sommigen van jullie dat is in een relatie met een scorpion. Een scorpion have een jonge vrouw. En je komt daarachter dat de scorpion is inmiddels in een soort of a verkering met een jonge vrouw. Dan, als we bekijken, de laatste energie dat komt uit is jullie weegschaal-man. Geen succes voor jullie weegschaal-man en je vrouw. Mensen nou recognize some sort of a speling tussen some sort of a problematic situatie misschien. This have mee te maken met een huwelijk of some sort of a problematic situatie waar jullie have groot conflict, geen succes voor jullie weegschaal-man. En ik zie verdrietig voor jullie weegschaal-man en een weegschaal-vrouw. Sommige van jullie verdrietig als je bent in een relatie waar deze koppel, waterman, weegschaal of tweeling, verdriet met een problematic situatie. Dus het is zo dat sommige van jullie weegschaal-man had some sort of problematic situatie met scheiding, relatieproblemen, conflicten met je vrouw. En ik zie een eind komen, oké? De rechter gaat keihard aanpakken een groep van mensen dat creëerde een diefstal. En te hebben een stiermaker, steenbok vrouw heleboel geld opgelicht. En de rechter pakt een weegschaal en een Leo. Dat heeft dit gedaan. Dus sommige van jullie weegschaal komen daarachter. Dat is een ander weegschaal en een ander Leo, oké? Dus wees voorzichtig. En in de tweede week verdriet voor een stierman in het buitenland. Mensen recognize dat een stierman in het buitenland hebben contractual overeenkomsten gemaakt over kinderen, oké? Een nieuwe contractual overeenkomst gemaakt door de verbruiker en de kopie van andere mensen, data en informatie. Verdriet voor deze man en zijn vrouw en zijn kinderen. Verdriet voor deze man en zijn familie. Omdat mensen recognize wat deze stier of tweelingman heeft gedaan. Dan we zien jaloezie. En de jaloezie lag in de derde huis. De derde huis is het huis van social media. De derde huis is het huis van een tweeling en een ram. En mensen gaan recognize dat de tweeling en een ram was zeer jaloers. De jaloezie komt tot een eind. Mensen gaan ook recognize dat de tweeling en een ramman heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Mensen in authority hebben deze mensen gepakt voor wat ze heeft gedaan. Dus een heleboel van jullie gaat echt stevig in je schoenen staan. Dan some sort of onderzoek over een jong kreef en een jong stiermaker steenbok vanuit het buitenland leven op verdriet
voor een jong stiermaker stenbok. Deze person heeft iets gedaan, een heleboel geld gekregen onder valse benodigheid. Deze person samen met de kreef is kapot daarom. En de succes, een kreefvrouw was op zoek, een kreefvrouw samen met de weegschaal man, was op zoek naar some soort van geluk of some soort van succes, maar het gaat niet lukken. Dus een kreefvrouw is nou verdrietig, omdat de advocaat of de rechter nou vertelt, hey, je bent te ver gegaan, this is some sort of a problem that you have gecreëerd. En now, deze vrouw is zeer verdriet. Dus ik zie, en al de kreefvrouw of een kreefvrouw is nou verdriet, omdat mensen recognize dat de kreefvrouw ging te ver om iets te doen dat was niet door de bocht. Dus dit is een problematische situatie en jullie weegschaal man is zoiets als je vrouw. Je vrouw heeft iets gedaan en het is zoiets als conflicts tussen u en je vrouw met some sort of a scheiding, some sort of a legal issue. En ik zie verdriet voor jullie weeskaalman en je vrouw. Als we bekijken wat gebeurt in de eerste huis. De eerste huis is dat sommige van jullie hebben grote problemen met de ram. Mensen nou recognize dat de ram heeft some sort of a new start gegeven aan een Leo. Door de verbruikster van een viskreef of scorpion, jong mandaten en informatie om in Nederlands te komen en mensen recognize dat een ram was hier achter. Een ram geeft een Leo man de data en informatie van een scorpion in Nederlands te komen. Nou, de moeder van deze scorpion woont in Nederlands en het is een steenbok of een stiermaker of steenbok. Data en informatie. Dus het is zoiets als een ram. In orde om Leo in Nederlands te krijgen, gebruikt de gegevens van een vrouw en haar kind informatie. En nou mensen is nou achtergekomen de oneerlijkheid van een ram. En deze ram wordt kapot, oké? Dus een nieuw start komt... geen nieuwsstart voor Leo, want Leo is kapot met de vervalsing van andere mensen's informatie. Het cycle is nou over en de zorgen over je geld gaat weg. En dit is best wel goed, dus dit is een positieve situatie. Moeilijkheid dat sommige van jullie hadden, komt op en het was een boodschatter, creëert some sort of een moeilijkheid, een boodschatter aan de maag. Create some sort of a moeilijkheid. Sommige van jullie dat hebben moeilijkheid met je ouders of thuis, met je relatie. Het komt tot een eind. Dus gefaciliteerd daaraan. Oké, je familie. En zo ging door een heleboel moeilijkheid met geld en dat soort of ding een eind komt. Je wordt, de derde week is een zeer succesvol week. En dit is zeer succesvol van wekens door een heleboel van jullie wordt succesvol over een leervrouw en een tweelingvrouw. En goed nieuws komt. En deze goed nieuws is echt positief van wekens doordat een tweeling en een leervrouw hebben some sort of a haat tegen jullie. En creëert een heleboel problemen. En je staat stevig in je schoenen. En laten zien data en informatie is iets dat heeft een invloed op je leven. En je staat stevig in je schoenen en laten mensen weten wat precies is gespeeld. En hoe mensen hebben jou in de maling gezet. Je wordt victorious, victory en succes over een jong stiermaker steenbok. Deze young person is tussen de leeftijd van 25 en 50. En geen succes voor deze persoon, omdat mensen recognize dat deze person creëert een heleboel chaos. En probeer je leven kapot te maken. En je staat stevig in je schoenen. Je bent victoriously succesvol overkomen. Jong stiermaker steenbokken. Dat creëert een heleboel problemen. En deze persoon moet een heleboel geld even gaan terugbetalen. Oké? Dus het kan een kind zijn. Het kan een jonge persoon dat kunnen intercept in je relatie. Verkeren met je partner. En het komt allemaal boven water. Nou, nummer 6. 6 van staven. Goed nieuws. Goed nieuws
op de workfloor, good news with your career, good news with je werk. Als je bent op zoek naar werk, goed nieuws komt binnen. En dat is best wel goed nieuws met een project. Mensen gaat echt some sort of ondernemen dat sommige van jullie hebben opgezet. Mensen vinden het goed. Now, en de major issue, niet echt major issue, behalve van een levensles. En deze levensles is met waterman mensen. Voor sommige van jullie, deze levensles is door je luisteren naar de invloed van vrienden en kennis. En daar draai je in some sort of a conflict. En daardoor heb je een groot levensles geleerd. Dus dit is de meest belangrijke bericht voor deze maand voor jullie waterman mensen is dat door een Leo en een tweeling, daar ben je door schande uitgekomen en een groot levensles gekregen van een tweeling en een Leo. Dus misschien je was in een relatie met deze mensen, misschien deze mensen was co-worker, maar ik kom op als vrienden, kennis en co-worker. Oké. De central van de maand is dat tweeling, die hebben ondernemer of weegschaal die ondernemer hebben. Het is zeer positief. Je ondernemer gaat oppikken, mensen gaat recognize dat je bent goed met wat je doet. En goed nieuws komt voor je ondernemen. Oké, dus this is good. Now, number 66 en je hebt 66 is belangrijk omdat je hebt de 6 van water, dat is vrienden en kennis. Je hebt de 6 van lucht is over is zoiets als een groep van mensen kom achter en krijg some sort of data en informatie over vrienden en kennis en hoe ze hadden iets gedaan in het verleden. Maar dit is een zeer succesvol maand, omdat alles wat mee te maken met een project, een nieuw ondernemer en dat soort of ding gaat zeer succesvol worden. Oké? Dus het einde komt op vanwege doordat mensen is nou achtergekomen dat een stuurman hebben data en informatie geaccess. Deze stuurman kunnen werken in een bank of financial institution is in je tweede huis. En je tweede huis is de huis van je financial status, je bezetting. En iets data en informatie over jou was geaccessed door een stuurman. En mensen nou recognize, oké? In de derde huis, daar is iemand dat is jaloers tegen jou. En het heeft mee te maken met een ram en een tweeling. Dus let maar eer op. Zoals social media, dat soort van ding. Deze persoon heeft haat tegen jou. In de energie van family gaat liefde aan je laten zien. Family gaat je heel veel liefde steunen om jou te helpen. Sommige van jullie gaat vriendschap beëindigen, omdat je recognize deze mensen zijn niet goed bezig. Thuis is het wel lekker, maar als je bent in een relatie met een ram, emotional problematic situatie met een stier, je komt achter een heleboel informatie over wat de stier heeft gedaan. En in een relatie met een maag of een steenbok, het is goed, oké? En de huis van contractual overeenkomsten en your house, daar zit de energie van de 7 van Pentacles. En de 7 van Pentacles is dat je werkt aan je relatie, je werkt aan je huwelijk, je werkt aan relatie rond jou. Je wil nieuwe contractual overeenkomsten gaan creëren. En je gaat even achterkomen dat verandering komt voor een stier. Voor wat een stier heeft gedaan. En dit is je house, de 7 van Pentacles. Dus dat is goed. Dan wanneer we kijken de huis van short-term contractual overeenkomst, dat is arbeidsbureau, dat soort van dingen. Korte termijn dingen, iets op internet sales, via de telefoon. Geld is goed daarmee. Oké, dus als je werkt
via online en dat soort of ding, netwerk en dat soort of ding, daar kan je geld ook krijgen. Omdat in de huis van je geld, de tweede huis, daar zit heleboel documentatie, informatie en dat soort of ding. En het heeft mee te maken met zorgen over geld, maar dat gaat tot goed komen. En ondernemers, dat had problematische situatie. De issue gaat stoppen en alles gaat terug naar je toe komen. Sommige van jullie gaat een stier vanuit het buitenland gaat jullie helpen. Of misschien is ze geboren in het buitenland, maar is een Nederlandse stiermaker of stembok gaat jullie helpen om een problematische situatie op te lossen. En het is een situatie waar vraagt deze vrouw, omdat deze vrouw heeft heel veel data en heel veel experience, maar ervaren, maar ook informatie over een onderwerp. Oké, dus vraagt deze vrouw. Goed nieuws komt wanneer je komt to je career. 10 house, de 10th house, het 10e huis. Goed nieuws to je career. Problematische situatie vol werken. Je naam woorden. Het is zoals als je mensen probeer je te maken als slechte persoon uit. En mensen nou recognize dat ze creëren gewoon illusion en chaos. En daar is how je komt out of a problem. Maar in de huis van groeps van mensen, je krijgt een levenles. Oké, en deze levenles heeft mee te maken dat mensen kunnen collaboreren en deed iets dat was niet boven water. En het is zoiets als je wordt kapot daarvoor. Oké. En mannen. En dit is zoiets als een levenles voor een waterman. Dus als je bent getrouwd met een waterman, soms wordt er een problematische situatie voor een waterman. Tweelingmannen, je krijgt een levenles ook. Sommige van jullie komen achter een chaos wat een tweeling heeft gecreëerd. Jullie twee hebben een levenles. En levenles, dames en heren, is over onverwacht dingen dat heb je keihard jou, zoals het, wakker worden jij. Waarom ben je begonnen hier aan? Het is zoiets als een oogopener dat je hebt met mensen in zaken gegaan of misschien je hebt onderdeel van some sort of een vriendschapgroep of een vriend vraagt je om iets te doen en je recognize, oh, deze mensen was niet goed bezig, oké? Dus het is zoiets als je krijgt een levenles daarvan, van wekens door mensen. Je komt achter dat die mensen deed dingen, de mensen lopen de fouten weg op en dat leer je een levenles. Ik hou van jullie, ik ga namaste.